Hallo allemaal, hartelijk welkom bij deel 4 van onze serie Lightburn Update 1.1.xx. En het is maar goed dat ik dat .xx genoemd heb, want vandaag is de tweede update over de grote update heen gekomen. Dus vandaag is uitgekomen 1.1.02. En dat wil automatisch zeggen dat er niet zozeer nieuwe functies bij zijn gekomen, maar dat er fouten zijn opgelost en fouten uit zijn gehaald. Ik kan het ook niet controleren, want normaal gesproken krijg je een document te zien waarin dan staat wat er veranderd is. Alleen in dat document zijn niet de wijzigingen opgenomen van de versie 1.1.02. Maar we gaan gewoon door alsof we niks in de gaten hebben met datgene wat we aan het doen waren. Vandaag hebben we 4 thema's in deze video. Het eerste gaat over de materiaalbibliotheek. Dat is degene die hieronder staat, waarin alle materialen staat en de settings die je daarbij gebruikt. Nou, een voorbeeldje daarvan. Als ik bijvoorbeeld, wat zullen we eens doen? Glas wil graveren. Dan gebruik ik daarbij in de functie vullen en lijn en vul en lijn, want dat maakt eigenlijk niet zo heel veel uit, dan zijn dit mijn settings, zeg maar. Wat nu als je meerdere lezers hebt, want dan is dat natuurlijk best wel lastig, want dan heb je te maken met het feit dat de settings van de ene lezer, die misschien sterker is dan de andere lezer, dat je die dan dus op een andere manier moet gaan opslaan. Nou, dat is iets dat heeft men dus opgelost in deze 1.1.xx versie. Je ziet namelijk boven die bibliotheek de Ortu LM LU 15W-15W staan. Dat wil zeggen dat deze bibliotheek die hier nu staat is gekoppeld aan de lezer die in het tabblad lezer op dit ogenblik geselecteerd is. Als ik hier een tweede lezer zou hebben, dat heb ik niet, maar stel ik heb hier een tweede lezer en ik kies die andere lezer, dan zal hier een bibliotheek komen te staan die jij speciaal hebt aangemaakt voor die andere lezer. Dus de bibliotheek wordt nu gekoppeld aan de lezer en dat is een enorm voordeel. Het tweede wat veranderd is in deze versie van Lightburn, en ik heb dat zelf al wel eens meegemaakt, misschien jij ook wel eens. Stel, je typt een tekst. Zo, een beetje fout getypt zoals je ziet. Maakt niet uit, geeft niks. Even goed zichtbaar maken. Zo, gaan we even inzoomen. Zo ja. Stel, dit lettertype, dat is overigens gewoon simpelweg Arial. Dat staat hierboven. Maar stel, dit is een lettertype wat je wel op deze computer hebt staan, maar op de computer die gebruikt wordt om de lezer te bedienen, staat dit lettertype niet op. En ik heb dat al wel meegemaakt, dat ik een lettertype gedownload had, omdat ik dat mooi vond, wat ik op deze PC installeerde. Ik vervolgens object maakte wat ik daarmee wilde maken, dat in de andere lezer wilde gebruiken om te sturen, of in de andere laptop wilde gebruiken om naar de lezer te sturen, en dat op dat moment Lightburn zegt van, ja, sorry, jammer, maar dat ken ik niet, ik ken dat lettertype niet. Nou, dat probleem is inmiddels ook opgelost. Als ik hier een lettertype gebruik, wat op die andere laptop niet staat, en ik sla het object op als LBRN of LBRN 2 bestand, hè, dus Lightburn of Lightburn 2 bestand, en ik stuur dat naar die andere laptop toe, dan zal de tekst zoals die hier staat ook worden gebruikt. Ik kan die tekst ook bewerken in die andere laptop. Dat is een hele aardige. Ik kan het groter en ik kan het kleiner maken. Dat kan ik allemaal doen op die andere laptop. Alleen één ding kan ik niet doen. Ik kan hier op die andere laptop niet een andere tekst van maken. Want hij heeft niet het hele lettertype meegestuurd naar die andere laptop toe. Maar hij heeft puur deze tekst die ik hier getypt heb meegestuurd naar die andere laptop toe. Dus ik kan hem wel wijzigen in de zin van groter, kleiner, draaien, noem het maar op. Maar ik kan niet de tekst veranderen. Maar in elk geval is het nu zo dat als er op de laptop waarop je het object maakt een lettertype gebruikt wordt wat wel op die laptop staat, maar niet op die laptop waar die lezer op aangesloten is, dan zal het alsnog werken
zolang je het ontwerp niet hoeft aan te passen in de zin van de tekst hoeft te veranderen. Het derde wat we willen gaan behandelen in deze video, dat is de kunstbibliotheek nog eventjes. In de kunstbibliotheek kan het namelijk voorkomen dat je erg veel figuurtjes hebt, erg veel poppetjes en dingetjes. En je kan met die grootte van dat pictogram hier bovenin, met die schuifbalk, kan je dat ook nog kleiner gaan maken, zodat je het al helemaal niet meer goed zien kan. En dan kan het heel lastig zijn om een goed plaatje eruit te filteren wat je wilt gaan gebruiken. Nou, ook dat probleem is opgelost, want als je nu op een tekst, op een pictogrammetje gaat staan, dan krijg je vervolgens het grote pictogrammetje te zien met wat dat nu eigenlijk voor een tekeningetje is, wat de naam van het bestandje is en wat het formaat, en ik neem aan in millimeters. Dat ga ik heel even proberen. Wacht even, ga ik even proberen. We hadden deze hier, even goed onthouden, 127,7 bij 81,1. Even kijken, 127,7 bij 81,1. Kijk maar inderdaad hier bovenin. Daar staat hij. Dus wat we daar nog meer in zien is niet alleen de naam van het pictogram en wat het is, maar ook hoe groot het is en dat in die millimeters die we hebben gehad. Dus als ik hierop ga staan en ik ga op dat plaatje staan, kan ik vervolgens zien wat het plaatje inhoudt. Erg handig allemaal. Ik ga het plaatje even weggooien. Ik ga even naar die tekst. Al is datgene wat ik nu ga laten zien, is iets wat ook voor plaatjes geldt en ook voor tekst geldt. Als ik namelijk die tekst selecteer, dan zijn we gewend om daar wat knopjes en dingetjes omheen te zien. Om te beginnen hier die draai kwartcirkeltjes die we overal zien staan. Dan de handgreepjes om hem uit elkaar te trekken naar linksboven. Of gewoon alleen naar boven, zodat je langgerechte tekst krijgt. De middelste is om hem te verplaatsen, te verschuiven. Dit is gewoon allemaal standaard wat ik nu laat zien. En ook deze, die blauwe, was nog standaard. Daar kan je namelijk de zaak een beetje mee in een bochtje zetten. Zie je dat? Oké. Maar er kan tegenwoordig nog iets meer. Want als je goed gekeken hebt, dan zul je hebben gezien dat er ook nu twee kleine blokjes bij zijn gekomen. Hier links bovenin en aan de rechterzijkant. En als ik die van links bovenin, die kan van links naar rechts getrokken worden. Die aan de rechterzijkant van boven naar onder. Let op wat er gebeurt. Je gaat de tekst, kun je hiermee helemaal vervormen. Je eigen mate van cursief. Of voor mijn part de meest gekke vorm die jij aan een tekst mee kan geven. En dat doe je dus met die twee kleine handgreepjes. Hier links bovenin en aan de rechterzijkant, dat zijn de kleintjes, dus niet de grote. De grote zijn de originele, maar de kleintjes. Ja, dit is leuk, maar hier zit nog iets achterheen. En dat wat er achterheen zit, is dat jij zelf kunt bepalen van welke handgreepjes zijn er nu eigenlijk zichtbaar. Misschien waren ze je nog niet opgevallen, maar helemaal linksonder in het beeldscherm zijn vier knopjes verschenen. Move, Size, Rotate en Shear. Shear is die nieuwe functie van zojuist met die kleine blokjes, waarmee je hem schuin kunt maken en dergelijke. Stel, ik wil die Shear niet zien, want ik vind het te ingewikkeld. Dan klik ik hem uit. Let op wat er met die kleine blokjes hier gaat gebeuren. Ik kan dat gewoon uitzetten. Weg. Wil ik roteren, dus het draaien, dat zijn die halve of die kwartcirkeltjes, die kan ik ook uitzetten. Weg. De Move button, dat is die middelste, deze, die kan ook uit, weg. En als ik het echt helemaal gek wil maken, kan ik ook de size nog weghalen, zie je dat? En op die manier kan ik dus, zeg maar, dat venstertje helemaal inrichten zoals ik het wil. En dit werkt niet alleen met tekst, maar dit werkt ook met afbeeldingen en met andere objecten. Nou, dat was het voor vandaag. Vier nieuwe functies die zijn uitgekomen in die nieuwe versie van Lightburn 1.1.xx, inmiddels dus 0.02, maar ongetwijfeld zijn dat bugfixes. Ja. Dus hier moeten we het even mee doen voor vandaag. Voor zover ik het op dit moment kan overzien, komen er nog twee van deze video's uit. En dan is deze serie grotendeels klaar, of er moeten nog functies uit de voorschijn komen die ik nog niet gezien had. En die dusdanig zijn dat ik ze je wil laten zien. Ik hoop dat je het leuk vond en dat je er plezier bij had. Tot de volgende keer. Dag.